Sjoerd van der Veen en Dirk Hoekstra van Burgum binnen beide slim ziek. Sjoerd had MS, multiple sclerose, en Dirk is toch een hersenbloeding van een pad verlammen en kan daar toch ik haast net mee praten. Zou ik ons aan 3 jaar kenleerd in zorgcentrum Bergiem in Burgum, dat is ik weet je. Zo'n titel het bij zijn maten en bis ondanks haar handicap haast alle dagen te gerren op een paard. April verliezen hier maken het programma Heer al een portret over Sjoerd en Dirk. Nieuwsgierig naar de rest van het verhaal en hoe het nou maar haar is, zochten we Sjoerd en Dirk weer op. Maar dat is mooi waar, hè? Ja, man, wat leer. Hey, bonjour. Sjoerd is elke week te vinden op de voetbalvelden van zijn clubke, SC Kortste Tille. Nou, we zien nog hoor, hè, met oranje. Maar ze laten de kap nog wat hangen. Ja? Ja. Wist je nou vaak? Elke zaterdag. Elke sneun best je? Elke sneeuw. Ja. Ja, ik altijd niet, hè. Ik heb mijn leven lang niet voetbal in, ja. Tot mijn bekoor. Kom maar, Joke! Hé! Joke! Hé, dat is wat shit! Ik heb bij de tegen niet! En wat heeft er zeven die man nou? Die man heeft er zeven niks! Je doet niet mee! Ja. Ja, ze zeiden wel hoe leger voetbal, hoe meer er omheen gaat, hè. Maar die man van je, die had ik me voetballen, die is nulleider. Sjoerd weer een Roos Boeten en een hele snelle jongen. Dus in het elftal toen vroeger. Hij wil eigenlijk net te bezetten. Dus zei in dat elftal, ik hou hier mijn voetbal. Dus als hij ging, een baltje, dan wist zeker dat hij de trofee. Hij weer technisch goed vaardig, goed oerzicht in het voetbal. Ja, het is heel jammer dat hij toen met die ziekte kwam te zitten. Ik wist hem nog steeds in wezen van het voetballen. Maar ja, dat is ook logisch, ik hou hier mijn voetbal. Dus dat vind ik gewoon een geweldige jongen en een geweldige voetballer. Er zijn een heleboel jongens die dan buiten in de elftal bij die shotje nooit. Nee, en er zijn maar enkelingen die het een keer komen te zien. Maar Sjoerd is altijd verste man hier, verste prik, altijd door de burger mee. Nou, voor prestatie. En je Dirk nou wel eens mee naar het voetbal? Nee, dat is gewoon even voor voetbal. Dat ik ga nooit van sport houden. Durf me vragen we zo weer, hè? Maar hij gaat nooit mee naar voetbal? Nee. Sjoerd is groot geworden in Kortste Tille. Hij zit in dienst in Duitsland en werkt bij Tille Skipsbouw. 22 jaar geleden werd de ziekte MS bij hem vastgesteld. Hij wie doet 32 jaar en voetbal wie zijn leven. En dan moeten we zien gisteren en dan stiek voor de lege goal en schiet de bal er nog niet. En zijn de meesten van, Sjoerd jongen, schiet die bal er nog iemand. Maar ja, dat probeer ik wel, maar ik zag gewoon dat ik knibbelt. Het woont meer. Nou, en toen had ik nog een halte voetballen en toen sneeuwde de slepen de voet achter me, jongen. Nou, mensen dachten, kon ik jou of jou komen en jou veel gelijk aan het ziekenhuis. Toen hier ik een mes. Nou, ik weet niet meer wie. Zo. Sjoerd woont nu zelfstandig in een appartement bij Bergiem. Hij is nu aardig stabiel, maar er hij hier een west dat hij haast alleen nog maar in het ziekenhuis laai. En ik heb eigenlijk niks meer. Ja, dat gaat allemaal wel, maar de verder nog wel meer. En het wordt steeds minder, hè?
ik kan wel in het ziekenhuis liggen, dan moet ik belt je direct nog, draai me even om. Dan kan ik niks meer, totaal niks meer. En hoe is dat? Nou, dat is slim. En dan maak je die, kijk zo het meeste maar ze die verreeld waren. En molly hier, en dan kreeg ik een stukje vlees en ja, dat niks voor mij. Ja, trots hadden, hè? Trots hadden dat alles. Dan had ik 2 jaar in om dat te accepteren. Toen had ik me bij de maatschappij doen. Pets op. Zo. Ben je weer heen? De Dirk. Zo, dan moet om me heen halen, hè? Dat is weer al een keer. Wat ik gezegd ben je man. Dit is Bob. Mijn alcohol op een scooter. En dit is mijn maat, dit is Dirk. Daar ging ik altijd mee daarin. In de wennet hieronder in de verzorging. Die houden we nou op. Die gaat ik mee in het Chantico. Daar durf ik een zon. Die gaan we heen. Dirk Hoekstra wie als internationaal vrachtwagenchauffeur een drok bezet man. Altijd onderwijs en haast neer thuis. Hij is trouwd, had een zoon en 2 pakensissers. Zij zieling krijgt zo'n Ate een telefoontje dat zijn hij troffen is door een hersenbloeding. En het liep het net best. Lukt dat zo, jongen? Ja, lukt dat? Toen weer het 10 minuten even alsof de wereld verging. Ik kan de gang zoveel trom in Holland heen, dat het kennen, het besteedt net, dit in het weer. Zullen we door even tegen me? Heel vreemd. En dan komt hij in het ziekenhuis en dan zoals me daar lezen en dan ja. Dan wist net wat stinken moest. Hey, je bent niet eens bij wat dan keer en dan komt er zoveel trooien Holland heen en ik huis mij merk natuurlijk die week helemaal van slag. En die wist ik niet meer wat ze moest en ja, nou ja, die mag ik kalmeren. Nou, dat was net een mooie stil. De gevolgen voor hem binnen dat hij dus net meer rennen kan. Dat er onder de rechterkant volledig vlam is, van boven tot onderen toe. En daar heb ik op zich helemaal geen probleem mee. Dat maakt me helemaal niks uit. Alleen het feit dat er het AVC had, hè, dat spraakgebrek, dat is soms nog wel eens een barrière. Dat is heel jammer. Voor de rest maakt het me niks uit. Hier is nog steeds mijn heid en ik ben nog steeds slecht met hem. Maar het is gewoon, ja, communiceren. Dat is soms heel moeilijk. En dan verliest Dirk 3 jaar ook nog zijn vrouw. Kwart en nij leert hij Sjoerd kennen. Die gaan chemie. Sjoerd zag me om mij te toeren. Nou, en dus hier is hij nog wel een beetje van dat Jeroen getwarg al leren, want die zit alleen maar hier tot de gang en het rijden, dat wie ik niks van hem. En die vond het hartstikke mooi. Nou, en vanaf dat ogenblik dat begon en die toeren alle kanten uit. En iedereen onderwijs die kent ze en ze zwaaien. En Sjoerd had wel zien me zijn. Als ik mij hem heid voort ben en zei ik kom net een meter voort, maar dan praten we met die. En dan praten we met die. En dan zei Sjoerd, we moeten eigenlijk nog eens een stukje verder, denk. En dat is zo mooi. Heel raar zijn echt, maar dus mem is overleden en hij had Sjoerd van waarom gekregen. Samen mij het eigenlijk bezien. Hij heeft een heel warme Sjoerdenpaard. Ze ben heel close bij hem, want. Hey. Dag meneer. Daar goed, Nee. Een lekker bon nog. Oei, en de dingen goed? Ja, we maken. Ik ga met de vriend bellen. Op het tellen en ik ben hier gekomen en ga met de vriend maken. Oh. Wist je vaak, Sjoerd?
Ja, ik kom al gelijk wel binnen. Maar dan ga je het zwakke slap nog. Het leefstuk weer zit beleefd op ons leven en wat maandagmiddag gaan maken. Ja, dan zit ik gewoon bij me kleven. Ja, dan zei Dirk maar je was leven. Ja. Verleden keer. Dat is de slimste jaar. Ja. Dat vies goed, Dirk. Kijk, goed. Ja, dat is goed. Hoe communiceren je? Nou, we kennen elkaar al heel goed. Als er iets net met eens is, dan vlokt er nog wel eens. Dat weten we echt wel. Hé jongen? En voor de rest, mijn eigen contact en mijn protte communiceren. Of wie komen eruit? Op een gegeven moment doen we gewoon raadspultjes van is het dit, is het dat, is het dat, is het dat. En op een gegeven moment dan zei ja, dan weten we dat we in de buurt zitten. En zo komen we eruit. Het is net altijd makkelijk, maar ja, dat is de situatie. Nou, Ja, dat is goed. dan zit je die oude man. Dat is goed. Zijn zich mentaal aan het voorbereiden. Nou, dat weet u wel. Zodat we hopelijk een heel gezellig avond kunnen garanderen. Wie van de drie? Ah. Mag op Nederland 1. Tot vanavond. Het omzetten van Zo. een hyperpost moet gratis zijn, maar de friseurs houden er rekening af. Er gewoon een echte. Moppers die De pijtbol op haar? pasjes te drukken. Het is vrij 8 kunsttickets. Noem maar even zien. Ah, dat is goed. Deze eerst. Zet het ding. Ja. Hoezo? Ja, dat is goed. Moet er maar erbij? Moet je er gewoon in bereiken? Nee. Krijg je wat leer hoor? Ja. Kijk, Dirk, is dat een jongen? Nee, zeg niet. Kijk, dat jong Dirk? Doe maar. Dat wordt heel goed. Kijk, je omtellen. Doe maar. Doe maar door. Doe maar. Doorgaan. Doorgaan. Maar eerst toen had ik er dat ding, hè? Toen ik ze in kreeg. En laat me de vrede bracht mee en een riem stukjes zei en die schaat voort in de haren bij de bejaarden. Maar waarom was het er net in? Nou, omdat ik in zijn kader zei, jongen, in zijn kader, dat ken het. En dat is die acceptatie dan, hè. Maar ja, nu ben ik blij dat ik hem maak en hoe voort. Sjoerd en Dirk gaan naar het Christconcert van de Hellingbazen in Vienwouden. Het chanticoor dat Dirk, want hij ziek was, altijd bij zong. Hoe is het Dirk? Goed. Mooi zo. Ja. Dat mag ik jaren. Hoe kan nou je maar meer betalen dan doornemen, het beste plak? Nou, dat is goed. Ja. Dat is goed. Weer. Weer. Dat is goed. Ja. Dirk. Nou, heel chill. Dat is goed. Als je wordt, hoi. Weer. Maar ja, het is wel mooi, want Sjoerd had een telefoon bezig, dus als ik maar wat weten werd, dus hij het uithengend of er in wordt, nou dan bel ik Sjoerd. Dus Sjoerd bij mijn M&E en M&E en Sjoerd is mijn TomTom en Sjoerd is alles. Ja, dan gaat het TomTom van Sjoerd ook nog wel de meeste in, maar... Hè? Maar dan hindert niks. Maar dat is gewoon zo mooi met die twee.
Dat is zo prachtig om dat te zien. Ik ben zo wijs met Sjoerd om hoe hij het ontfermt. En hoeveel lol dat ze me toe aangaan. Dat is prachtig. Ja, en waar je dat kunnen bedenken. Net in. Hoe die twee samen van het genieten. Maar fietser Dirk. Ik ben zijn hulp een beetje, hè? Zo moet het beginnen. Want dan ben je hem altijd te jaar op paard, hè? Ja. Want je hem communiceren wilt je. Ja, zo, ik weet wel, maar jaren dan snappen we wat Dirk wil, hè? En zo'n boe, dan weet ik wel laat dus. Want er zat door dan maar naar de wc. Dirk vindt het mooi samen met Sjoerd op paard. Ja, goed. Ja, want je hem hebben een soort ongekoor, hè? Ja. Ik vind de natuur heel prachtig. En de wind en vind mooi. En regenwater hangt hekel. Dan zit hier in de bodem en staat poe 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 poe. Poe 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 poe. Nee, we kennen dat voort. Ja. Nou, waar rust hij? En daar is eigenlijk niks op, want je bollen voort. Nee, wie ben altijd voort. Wat ik wat drinken, ha? Ik kreeg een dingetje normaal, Dirk. Ja. Lekker drinken, net? Oeh. Allebei even buigen. Ja. Wat? Oké, zet je. Oh, lekker. Dat gaat, hè? Ja. Ja, ik vind het wel belangrijk, de bloed in beweging, hè. Als niks door niks, we komen steeds vaster. En hoe ging het nou, Joert? Knap. Marias? Ja, goed. Nog even een stukje lopen zo. Ja. Ja. Wat is Sjoerd voor man? Een eigenwijze, toch wel. Eigen gereid, zou ik zeggen, denk ik. Ja, hij weet wel wat hij wil. Het is wel echt een doorzetter. Ook soms, ja, je kan je dag een keer niet hebben, dat kunnen wij hebben. Maar ja, als je met MS een keer je dag niet hebt, dan ben je ook wel echt lichamelijk slechter dan de dagen daarvoor. En ja, al wil het lopen dan niet helemaal, moet ik hem eigenlijk aan de broekriem optillen om te blijven staan. Dan toch doen we een rondje sportschool. En ja, het is wel echt een doorbijter. En ik denk dat je dat ook kan zien aan hoe die in zijn dagelijks leven ermee omgaat. Ja. Het gaat goed hoor, want je vangt jezelf op. Ja. Ik help nog niet. Je moet concentreren, hè? Je moet, vroeger was het zo, je denken en dan je lopen en dan denken, maar dan moet je denken. En dan beginnen. Als het seintje komt, dan kunnen we. Dan kunnen we lopen. Precies. Die op elkaar. Er zit ik om trekken, dat pompen dus, ja. Ja, dat is niet. Wat beter, hè? Ja. Wat moet je zeggen, jongen? Hier krijg je naar je karren en ik ging jou vragen wat er een kilometerteller op komt. En ik zei, ik ben heel erg benieuwd hoeveel kilometers hij per dag al lezen. Want ik denk dat het wel 50 kilometer op een dag is wat ze al lezen. Dat karken, dat gaat heel wat kilometer verkeers en hoor. En als ik artikel in ben, dan vraag ik, oh ja, best wel innig, Dirk en dat? Ja, Dirk leidt baard.
Maar we zijn altijd binnenwanders. Ah, nog een keer. Nog een keer. Hoi. Wat in de zak, ha? We kunnen niet praten, maar we zijn altijd binnenwanders. We willen wel wat een ander ha. Ja. Hoe is het, vriend? Hoe is het, jongen? Goed zo. Zet er best uit. Hij liet nou alles een beetje voor zich heen komen. Hij vindt alles wel best. Ik weet nog wel, toen de lei, ik had echt het idee al van, hier had je al vrede mee. Ik had er een jaar lang geen vrede mee gehad, maar hij joeg ze daar bij. Ik net. Ik had het zien vechten, ik had het zien jankt, ik had het zien alles in. Nog. Het is bij mij nog, ja. Daar wil ik praten van, neem ik de train wil komen, maar het is nog emotioneel. Het zijn hem de wand trouwens. Dat is nog mooi waar. Je maakt er nou op uit. Vanmiddag in de rust. Vanmiddag? Ja. We gaan samen mij maken met deze man. Is dat nou wel, hè? Die keer dat je vers is in de sneeuw? Is dat nou wel? Ja. Zie je er vast op een heuvel? Is dat het nou wel? Dan zie je er nog vast. Dan gaat er bel je heen. Dan kan de sneeuwploeg van Oranje staan komen om eruit te halen. Wees met jouw vrouw is bezig om hem eruit te krijgen. En een keer in, weet dat nou? Bos van IP. Ja. Hè? Toen wist ik even van de paard naar rekken. Ja. Gelukkig dat iedereen die kent. En dat ze zeiden van, hé, dat kon Dirk ik wel eens in de BM hingen. Ja, inderdaad, dat hang ik Dirk in de BM. Hij geniet echt, dat is ik zo. Iedereen met waar ik praat, die zegt, die man die is zo fleurig. Ja, tuurlijk, die man is ook fleurig. En die man die had zich denk ik om medaille, jongen. Dat is wel een kracht. Ja, super. Ja, absoluut. Diep respect voor. Diep respect voor, absoluut. Je moet er wat van maken. Maar je kan er niks mee, maar je maakt er toch wat van.